Welkom terug en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe bierreview hier bij Bier Menno. Vandaag is het tijd voor een bier van de HEMA en van de streek. Ik heb afgelopen week een pakket mogen ontvangen van HEMA en van de streek. Van de streek uit Utrecht. En daar zat twee dezelfde bieren in en dat is de Van de Streek en HEMA Rookworst Wijzen. Check. En die ga ik gewoon reviewen. HEMA heb al met volgens mij twee bieren uitgebracht met twee brouwerijen. Volgens mij de eerste was die Tompoes Ale, was met Lowlander. En ik zag ook de pepernoten bier. Volgens mij met brouwerij Hoop, als ik het goed heb. En nu is het Rookworst Wijzen bier hier ook bij Bier met Menno en natuurlijk bij de HEMA verkrijgbaar. We gaan eerst even een stukje voorlezen, een heel klein stukje. Check. Worst bier ever. Namens HEMA stellen we jou graag voor aan de iconische nieuwkomer binnen het HEMA assortiment. Rookworst bier. HEMA en Van de Streek bier slaan de handen in één en brouwen een rookworst wijzen die net zo smaakvol is als de welbekende HEMA rookworst zelf. En dat laten we jou graag proeven. Deze verfrissende wijze is traditionele manier gebrouwen. Door het gebruik van hout gerookte mouten ontstaat er een soortgelijke rooksmaak zoals in de rookworst. Perfect om deze twee samen te nuttigen op een druilige dag. Het bier is 100% natuurlijk, heeft geen toegevoegde aroma's en is geschikt voor een veganistisch eetpatroon. Check. Ik ben benieuwd. En ik hou eigenlijk wel van rookbieren, dus ik moest deze gewoon reviewen. En daar gaan we dan ook gaan doen. Ik wil sowieso HEMA en Van de Streek bier bedanken voor dit bier. Hij komt met een alcoholpest. Ik wou hem openmaken, maar dat gaan we nog niet doen. Op het blik staat rookwijzen. Deze wijzen past perfect bij een HEMA rookworst. Een verfrissend bier met rookworst smaak door het gebruik van gerookte mout. Ingrediënten zijn water, gerookte gerstemout, tarwemout, hop en gist. Hij komt met 5,5% aan alcohol, tenminste houdbaar tot zie bodemblik. En dat is 8/8/2023. Maar ik ga deze nu gewoon even reviewen. Ik heb er zin in. En er mag geen sisje. En we gaan hem in het glas schenken. Heel lichtbruin, eigenlijk iets donkerder dan wat je van een wijze zelf verwacht. Trouwens, tof voor Kenhard, vind ik. Glas is een beetje vies, maar we gaan gewoon kleur, geur en smaak beleven hier bij Bier met Menno op YouTube. Kleur is een beetje donker oranje. Hele lichte combinatie zie ik in het glas. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Heel klein beetje, zoals jullie kunnen zien. Hij is donker oranje, hees door het doorheen. En de schuimkraag is, ja, is het wit te noemen. Ja, beetje kakiachtig. Check, kleine schuimkraag. En ik ga gewoon even kijken wat hij doet in de neus natuurlijk. Yes. Het rokerige, zo, is subtiel. Het is niet zoals wat je natuurlijk verwacht van een Schenkelaar of een rauwbier. Maar het rokerige ruikt je wel. Het is subtiel, maar het maakt mij alleen maar nieuwsgieriger. Dus, wat ga ik doen? Ik ga een slok nemen. Ik zeg, proost! Ja. Subtiel rokerig is hij. Subtiel rokerig, mooie mondgevoel heeft hij. Hij is ook wel. Hij is ook wel verfrissend.
kruider die, en dan moet ik echt denken aan de kruidnagel wat erin zit, denk ik. Dat smaakje. En ik denk dat dit sowieso wel een goed instapmodel is voor mensen die nog nooit een rookbier hebben of een rauwbier hebben gedronken. Dat dit een goed model is om in te stappen. Schaamkraag is helemaal bijna weg. Mooi mondgevoel. En gewoon subtiel rokerig. Ik vind hem lekker. Ik vind hem lekker. En ik heb nog een blik en waarschijnlijk ga ik die opdrinken met een rookworst van de HEMA. Ga ik van de week even kopen. Laat me even weten of jullie dit bier van der Streek en de HEMA hebben gedronken natuurlijk. Ben ik zeker benieuwd naar. En daar ga ik van genieten hier op vrijdagavond. Cijfer voor het bier ga ik ook geven. Hij krijgt van mij gewoon een 7,5. Een 7,5 hier bij Bier met Menno. Social media hier beneden in de beschrijvingsbox. En nogmaals, HEMA en van der Streek, ik wil jullie hartelijk bedanken voor dit bier. En daar ga ik van genieten. Laat me even weten wat jullie van dit bier vinden van de HEMA en van der Streek. Ben ik zeker benieuwd naar. Of het jullie ook bevalt. Mij bevalt in ieder geval. En dan zie ik jullie volgende keer weer. En ik zeg, ik ga ervan genieten. Ik zeg, proost!